Gooi jij veel voedsel weg? Valt wel mee. Valt wel mee. En wat gooi je dan weg als je iets weggooit? Ja, meestal brood, denk ik. Brood is misschien wel het moeilijkste product om niet te verspillen. En wil je nou ook eens een keer wat anders dan altijd maar tosties of wentelteefjes? Nou, ik ken iemand die pas echt lekkere dingen maakt van oud brood. Kom je mee? Carla. Hi Daisy. Hi. Hallo. Ja, jij maakt dus verloren brood van oud brood. Kun je vertellen wat het is? Ja, verloren brood. Ik ben het tegengekomen in Antwerpen en ik vond het zo ontzettend leuk idee om van restjes weer iets moois te maken, te veredelen. Het zijn koekjes en restjes, brood, kaneelbollen, krentenbollen of mueslibroodjes. Je kan er van alles in doen, er zijn eigenlijk geen grenzen. Nou, ik ben heel benieuwd, kun je ons laten zien hoe dat moet? Ja, kom maar mee naar de keuken. Als jij even begint hier, kun je het gewoon in blokjes snijden. Gewoon kleine stukjes, ja, zo ongeveer. Je kunt het rond bakken, je kunt het vierkant bakken. Er zijn eigenlijk geen grenzen. Dus brood weggooien is eigenlijk nooit meer een... Is nooit meer nodig. Nee, het mag natuurlijk niet beschimmeld zijn. Moet je nou kijken. Dan heb je gewoon een hele bak vol met broodresten. Appel zit erin. Scones. Oud brood. Rozijnen. Ik ben heel benieuwd hoe dat gaat worden. Heb je zin om te husselen? Het is ook echt een product waar je gewoon niet bang hoeft te zijn dat het gaat mislukken. Zet hem midden in de oven. 150 graden een uur lang. Ik ben heel benieuwd wat je ervan vindt. En dan geen enkele reden om ooit nog brood te verspillen. Echt niet. Niet als je dit geproefd hebt. Nee.